ondanks alle emancipatie zien we nog steeds dat de vrouw op pad gestuurd wordt als er geen kindje komt. Je hebt zelden dat de man eerst komt en zegt ik zou een keer willen nakijken of dat laat nakijken of dat mijn vruchtbaarheid daar is. Men stuurt mevrouw op pad. Mevrouw wordt binnenste buiten gekeerd en nogal dikwijls zie je dat koppels doorverwezen worden en daar hebben ze al zo'n pak resultaten mee van bloedonderzoeken, van eventueel hysterosalpingografie, dus contrastmiddelen onderzoeken van de baarmoeder en de eileiders. Ze hebben dat allemaal mee, maar het spermiogram ontbreekt nog. Wat absurd is.